Amen en halleluja. Dat is de preek vandaag. Amen en halleluja. Het zijn twee woorden die soms ongelovigen gebruiken om te zeggen, ja, het is geen amen en halleluja. Maar ik wil je vandaag vertellen, het is wel degelijk amen en halleluja bij God. Het is amen en halleluja bij God. Laat je ook nooit door dit soort uitspraken in een hoek duwen dat je bang bent om amen of halleluja te zeggen. Want daar zit een groot geheim in. Oké, een paar dingen ga ik regelmatig tegen je zeggen in mijn prediking, want ik wil dat het zinkt. Ik wil dat het zakt. Het eerste is, activeer je geloof vandaag, terwijl je naar me luistert, voor wonderen tijdens deze hele dienst. Het moet gebeuren. Activeer je geloof nu, tijdens deze dienst, van wonderen van God. Wat voor wonder je ook nodig hebt, verwacht het van de Heer. Je hoeft niet altijd te wachten tot het einde van de dienst als er een gezamenlijk gebed is. Dat is ook een goed moment. Maar wie weet wil God je helpen voor dat moment. Dus activeer je geloof. Dat je zegt, Heer, ik verwacht wonderen van u. Het andere wat ik je wil zeggen is, ga op eigen benen staan of blijf op eigen benen staan. Ja, ga op eigen benen staan of blijf op eigen benen staan. Het zijn belangrijke dingen. We gaan dit het hele jaar aan je vertellen. Want anders wordt het religie. Dan hebben we een geweldige doorbraakconferentie gehad. Maar we doen het niet meer op dagelijkse basis. Dus geloof. Ook vandaag, ik ga op mijn eigen benen staan. Sta op je eigen geloofsbenen. Ja. Oké. Ik heb nog één voor je. Blijf Jezus gefocust. Blijf Jezus Christus gefocust. Blijf Jezus Christus gefocust. Blijf Verlosser gefocust en blijf Heilige Geest gefocust. Man, ik focus gigantisch op de Heer Jezus en op de Heilige Geest. En weet je wat ik ontdek? De hele dag door bemoeit hij zich met mij, ook met jou. Als je hem zoekt, zal je hem vinden. Ja, Gods tegenwoordigheid is vaste prik in mijn leven en ik weet bij vele christenen ook. En hij bemoeit zich, ik doe dingen, ik ervaar hem. Gedachten komen, ik ervaar hem. Hij communiceert met mij. Hallo, God wil met je communiceren. En wij mensen zijn gemaakt om te communiceren. Kijk hoeveel je communiceert met je hond. We hebben twee honden gehad. En als ik zie hoeveel we gecommuniceerd hebben met ze, mijn vrouw, de kinderen. Soms zeggen ze dingen tegen een hond dat ik denk, wie zegt dat hij het verstaat? Want je komt bijna op een menselijk niveau. Je communiceert, je doet dat omdat je graag contact met die hond wil hebben. Of met een paard. Sommigen met een vogel. Ja, mensen zoeken contact. God heeft ons zo gemaakt om contact te zoeken. En ik hoop dat je begrijpt dat God ook contact met jou wil. En zoek contact met de Heilige Geest. Doe het! Doe het! Doe het! Doe het! En zeg in het geloof, ik weet dat ik uw stem hoor. Ga niet smeken, oh Heilige Geest, mag ik uw stem horen? Dat is kramp. Dat is geen geloof. Geloof zegt, Heilige Geest, de Heer Jezus heeft u gestuurd om met mij te praten. Ik geloof, ik hoor uw stem. We moeten naar de bedelmodus komen, in de geloofsmodus. Wat kunnen we in de bedelmodus? Oh God, mag ik uw stem horen? Hij zegt, als jij weet hoe graag ik wil dat je mijn stem hoort, zou je zo niet bedelen. Je zou danken. En zolang je niet in de geloofsmodus komt, ga je het niet horen. En de stem van God hoor is natuurlijk door de Bijbel te lezen. Maar het is ook door dingen die je ervaart in je hart. Dingen die je voelt, beslissingen die je neemt. Wij allemaal hebben dat voorrecht. Oké, dus blijf Jezus Christus gefocust. Schrijf dit ook op als je wil. Heb geloof voor Gods stem in je hart en in je leven. Heb geloof. Wauw, dit verandert al alles hoor. Op het moment dat jij zegt, ik geloof, ik hoor uw stem, verandert alles in je leven. Ja, wauw, wat een boodschap zeg. Heb geloof voor Gods stem in je hart en in je leven. En dan komt er iets wat erg belangrijk is. Vertrouw die stem.
Als je meent dat je Gods stem gehoord hebt, vertrouw die stem. Want dat is ook de weg om erachter te komen dat het God is die tot je spreekt. Vertrouw die stem. Een voorganger heeft me jaren geleden gezegd, vertrouw die stem. En ik hoorde het aan, maar door de jaren heen ben ik het gaan begrijpen. En als je woorden van God hebt gekregen, moet je God vertrouwen. Paulus is in een storm. Het lijkt alsof iedereen doodgaat. En die engel komt in de avond bij hem en zegt, niemand gaat dood. Het schip dat zal niet gered kunnen worden, maar niemand gaat dood van al de 273 mensen die hier waren. Maar als Paulus naar buiten keek, zag hij hoge golven. Als hij naar buiten keek, zag hij het werk van de wind. Hij zag onrust. Als je Gods stem gehoord hebt, moet je leren om te midden van hoge golven en wind en de herrie wat er allemaal kan plaatsvinden, toch bij God te blijven. Toen God mij riep, ik heb echt zijn stem gehoord toen hij me riep, maar daarna kwamen golven. En ik heb me elke keer maar vastgeklemd aan wat hij zei. En weet je wat? Hij heeft me opgedeeld iedere keer boven die dingen. Je moet leren die stem te vertrouwen. Anders heb je alleen maar religie. Heb je alleen maar godsdienst. Je moet leren die stem te vertrouwen. Want zo ontdek je dat de stem van God boven vele water is. En groter is als al het andere. Elke christen moet leren de stem van God te vertrouwen. En je bent Gods kind geworden toen je bekeerde. En die stem, dat was Gods stem. Toen je je bekeerde en Gods kind werd en van binnen wist dat je gered was, dat was de stem van God voor jou. Nou, die stem vertrouw je toch ook? Je blijft het zeggen, ik ben Gods kind, ik ben Gods kind, ik ben Gods kind. Zo moet je dat ook doen met andere zaken. Ik heb uitdagende situaties in mijn leven gehad, waarbij het leek alsof niks zou gebeuren wat God gezegd had. Dan moet je echt je klem aan die stem om eruit te komen. En elke christen krijgt de test. Elke christen krijgt de test. God praat tot je en je hebt kans dat als je de deur uitloopt, precies het omgekeerde op je afkomt. Maar dan moet je je daardoor niet laten pakken. Je hoort te zeggen, ik weet wat God gezegd heeft. En daar gaat deze preek over. Amen en halleluja. Schrijf op als je wil. De amen, halleluja, levensstijl. De amen, halleluja, levensstijl. Het hoort bij elkaar. Amen en halleluja horen bij elkaar. Dit is onderwijs wat ik geef. Halleluja is het gevolg van amen. Misschien heb je er nooit zo over nagedacht. Elke halleluja is het gevolg van amen. Je hebt ergens amen of gezegd, anders kan je geen halleluja zeggen. Halleluja betekent prijs de Heer. En als jij halleluja kan zeggen, terwijl je in een grote storm zit, dan heb je amen tegen andere dingen gezegd. Hoeveel pakken dit? Als je in een grote storm bent en je kan halleluja zeggen, prijs de Heer, dan komt het omdat je amen tegen iets van God gezegd hebt. Je kan geen halleluja zeggen als je niet eerst een amen zegt. Anders weet je niet wat je zegt. Amen en halleluja horen bij elkaar. En God zoekt naar de amen halleluja levensstijl. Je kan ook opschrijven. Dus een halleluja levensstijl is het gevolg van een amen levensstijl. Ja, ik wil het zo simpel mogelijk zeggen dat iedereen het pakt. Ja. Moeilijk preken is niet zo moeilijk. Ik kan zware woorden gebruiken dat niemand me volgen kan. Maar dat was niet Jezus' spreekstijl. Hij wilde dat je zou begrijpen wat hij zei. Ik wil dat iemand die in wat voor toestand ze ook zijn, ze pakken wat er is. Je kan ook opschrijven, de kerk van Jezus Christus is geroepen om dagelijks een grote amen te zeggen. En dan dubbele punt. De kerk van Jezus Christus is geroepen om dagelijks een grote amen te zeggen, dubbele punt. En dan ga ik je zeggen waarom. De kerk van Jezus Christus is geroepen om dagelijks een grote amen te zeggen.
De kerk betekent ook de uitgeroepen heersers. Je bent een uitgeroepen heerser. Zie jezelf niet als een zwakkeling. God heeft geen zwakkelingen. Je weet misschien niet hoe sterk je bent, daarom voel je een zwakkeling. Maar je bent sterk, want je bent een uitgeroepen heerser. God gaat jou geen uitgeroepen heerser noemen als je een worm bent. God weet dat je zijn kind bent. En dat hij je de power en potentie gegeven heeft om te heersen. Heers over virussen. Je bent geroepen om over virussen te heersen. Whether you like it or not. Je bent geroepen om over virussen te heersen. Ziekte te heersen. Zwakte te heersen. Moeilijke omstandigheden te heersen. Daartoe ben je geroepen. Misschien begrijp je het niet. En misschien heb je niet lang genoeg erover gemediteerd. Maar dat is jouw roeping. Om te heersen. Dat staat daar in Genesis hoofdstuk 1. Laat ons mensen maken op dat ze heersen. Dat wil zeggen, er zijn problemen, anders hoef je niet te heersen. Heersen betekent, er zijn problemen. Als er geen problemen zijn, waar heers je over? Hallo? Als je de goede strijd van het geloof strijdt, heb je een gevecht. En weet je wat die goede strijd is? Je geloof vasthouden. Dat is die goede strijd. Vasthouden wat God gedaan heeft. Dat houdt in dat heel wat dingen zullen proberen je daarvan af te halen. Als je uitgeroepen heerser bent, houdt dat in dat er dingen zijn die je willen afbrengen van wat Gods plan met je leven is. Maar je moet erover heersen. Oké, de kerk van Jezus Christus is geroepen om dagelijks een grote amen te zeggen op nummer 1. Wat hun Heer gezegd heeft. Je bent geroepen om amen te zeggen op wat jouw Heer gezegd heeft. Ja, daartoe ben je geroepen. De kerk van Jezus Christus is geroepen om elke dag een grote amen te zeggen op wat de Heer Jezus Christus gezegd heeft. En ten tweede, op wat de Heilige Geest zegt. Wauw. Wauw. De kerk van Jezus Christus is geroepen om dagelijks een grote big amen te zeggen op wat Jezus Christus gezegd heeft. De boodschap van Jezus Christus staat over de Bijbel, over de hele Bijbel. Het Nieuwe Testament zit er vol mee en het is verborgen in het Oude Testament. Wij zijn geroepen om amen daartegen te zeggen. En ten tweede zijn we geroepen om amen te zeggen op wat de Heilige Geest zegt. Want Matthäus 4 vers 4 zegt, de mens zal niet leven van brood alleen, maar van alle woord wat uit de mond van God komt. Dat is de Heilige Geest. Matthäus 4 vers 4. De mens zal niet leven van brood alleen, maar van alle woord wat uit de mond van God komt. Dat is nu. Dat is ongoing. De mens zal niet leven bij alle woord wat uit Gods mond is gekomen. Dat zegt Jezus niet. Hij zegt, de mens zal leven bij alle woord wat uit de mond van God komt. Dat is de Heilige Geest die nu spreekt. Dus wij zijn geroepen om een grote amen te zeggen tegen alles wat Jezus gezegd heeft. Je vindt het in de Bijbel. En tegen alles wat de Heilige Geest nu zegt. Om deze dom te bouwen staat niet in de Bijbel. Dat heeft de Geest gezegd. Er was een moment dat ik het hoorde. Bouw een dom. Daarom heet het de dom. Ik kreeg een visioen daarover. Er stond op de dom. En wat de Heilige Geest nu zegt, is altijd in lijn met wat Jezus al gezegd heeft. De Heilige Geest zal niet iets zeggen wat tegen Jezus Christus ingaat. We zijn geroepen om amen te zeggen. Let op. Als jij geroepen bent om amen te zeggen, dan wacht God op jou. Velen wachten op God. Christen, de tijd om op God te wachten is voorbij. Het is nu een tijd dat je op God reageert. Op God wachten, weet je, de discipelen voor Pinksteren hebben de discipelen gewacht op de Heilige Geest om te komen. Nadat de Geest is gekomen, hebben ze gehandeld. Oh, ik hoop dat je luistert. Ik hoor christenen zeggen, ik wacht op God, ik wacht op God. Je bent geroepen om te verwachten.
Je bent geroepen om een geloofshouding te hebben. En te geloven dat God doet wat hij gezegd heeft. Maar gaan zitten in een hoek van ik wacht op God. Ik zie niet dat als een Bijbels iets. Op God wachten is niet iets van ik doe niks en de Heer doet iets. Op Gods wachten is je geloof activeren en met hem wandelen. Tof dat je hebt gekeken naar onze video. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube kanaal en klik snel op het belletje zodat je updates ontvangt voor de eerstvolgende video.